Ik ga een herfststuk maken in een hele rustieke pot. Het wordt een stuk met kleur, met echte expressie zoals de herfst in het seizoen ook is. Het kan zonnig zijn, het kan stormen, maar de kleuren bepalen ook een grote rol in dit herfstseizoen. Ik heb een ondergrond, een basis van bio-oasis, van Smiddels-oasis, mooi steekschuim, natuurlijke basis. En hier ga ik dan nog even het mos omheen verwerken, zodat je een hele natuurlijke uitstraling krijgt. De natuur is altijd mijn ongelooflijke inspiratiebron. Daarom heb ik ook nu gekozen voor de kracht, een soort omarming van een stronk, die dus eigenlijk het stuk omarmt. Deze roze corallo-ranken, roze bottels, geven echt die mooie oranje herfstgloed. Deze hangamaranthus die geven nog een extra kleurintensie door het hangend in het arrangement te verwerken. De hortensia's en deze sierkool geven ook een echt mooie kleur toevoeging. En de alliums die lijken zo uit de sierkool te groeien. Dat geeft ook een heel bijzonder effect bij elkaar. Nou, we hebben nog wat kleur toevoeging gedaan. Groene rustige papavers. Wat hangende sierkalebassen die toch bij dit seizoen horen. Zonnebloemen die er krachtig uitspringen, even op het hoekje komen kijken tussen de stronk. En nu ben ik bezig met dat panicumgras dat heel subtiel hier bovenuit komt. Nou, dit is de herfstcreatie. Veel kleur, het lijkt alsof de wind waait, krachtig. Maar ook de zon, die laat soms nog even de stralen zien in de herfst. De kleuren, intensiteit van paars tot bordeauxrood en geel. Dat komt altijd terug in de herfst. Eigenlijk een prachtig seizoen. Voor ons als bloemstekunstenaars, florale vormgevers, eigenlijk fantastisch om de expressie in zo'n arrangement terug te laten komen. Ik zou zeggen, geniet van de herfst, geniet van de kleuren. Het is een prachtig seizoen.